Dit is het Venlose Nieuws met vandaag. Meldingen discriminatie vanwege Wietpas. Financiële tegenvallen Maaspoort en tuk-tuks rijden door Venlo. Goedenavond. Bij de politie zijn enkele meldingen binnengekomen van mensen die zich gediscrimineerd voelen vanwege de invoering van de Wietpas. Alleen mensen die in Nederland wonen zijn sinds gisteren nog welkom in coffeeshops. Volgens een woordvoerder van de politie kan er alleen melding worden gemaakt van discriminatie en geen aangifte worden gedaan. Iemand weigeren op basis van het ingezetenschap zou namelijk niet strafbaar zijn. De politie neemt de meldingen op en legt ze voor aan de officier van justitie. Die bekijkt vervolgens of er echt geen sprake is van een strafbaar feit. Buitenlanders worden sinds gisteren uit de coffeeshops geweerd. Volgens Venlose coffeeshophouders zijn drugsrunners al volop bezig om buitenlandse klanten te werven. Theater de Maaspoort heeft een financiële tegenvaller te verwerken gekregen. De provincie gaat namelijk niet meebetalen aan de inrichting van het theater. Dat is onlangs duidelijk geworden in een overleg tussen de Maaspoort, de gemeente en de provincie. De Maaspoort laat weten 3 miljoen euro nodig te hebben voor de inrichting van de middenzaal. Aan de provincie was een bijdrage van 2 miljoen gevraagd. De provincie investeerde eerder wel in andere Limburgse theaters. Directeur Leon Thomas is niet in paniek en laat weten dat er via sponsoring 500.000 euro is binnengehaald. Hij overlegt met de gemeente over andere mogelijkheden. Venlo krijgt later deze maand een eigen boekenbal. Op 25 mei wordt bij boekhandel Koops het boekenbal Masqué georganiseerd. Het idee ontstond eerder dit jaar tijdens het boekenbal in Amsterdam. Rogier Knipscheer wil 15 tot 20 schrijvers naar Venlo halen voor het bal. Het gaat vooral om opkomende auteurs. Het boekenbal Masqué krijgt lichte carnavaleske invloeden. Kaarten voor het Venlose bal kosten 11 euro en er is plek voor maximaal 150 bezoekers. De landmacht presenteerde zichzelf vandaag in Venlo. Een tokkelbaan, legervoertuigen en een bataljon begeleidende militairen moesten de Venlonaar enthousiast maken voor het grootste onderdeel van de Nederlandse krijgsmacht. Het was een beetje behelpen met het weer vandaag. Veel volk was er niet, maar dat mocht de pret niet drukken. Want medewerkers van het UWV hoefden vanmiddag niet met de trap naar beneden. Vanaf onder de door mag je de lussen vastpakken en rustig blijven staan. Op mijn teken zo meteen een grote stap naar voren maken. Je eigen helemaal lang maken, armen uitstrekken. En mijn collega's staat hier rustig. Doe van Landmacht is eigenlijk om mensen bekend te maken met wat de Landmacht doet. Wat we allemaal hebben. Waar we allemaal ingezet worden en dat we meer doen dan wat mensen misschien zouden denken. En wat voor dingen zijn dat dan? Nou ja, mensen, we doen veel aan nationale inzet. We ondersteunen toch wel meer dan dat veel mensen weten. En we willen eigenlijk gewoon dat mensen kunnen zien wat we allemaal kunnen doen. En gewoon eens kunnen ervaren wat de militair nou doet. Ondanks forse bezuinigingen en duizenden gedwongen ontslagen bij Defensie deze kabinetsperiode, zijn dagen als deze vooral bedoeld om nieuwe mensen te werven. Dat is natuurlijk altijd een stukje wervingsaspect aan, denk ik. Het ligt er gewoon aan wat mensen trekt. Als ze het leuk vinden wat ze zien en wat ze kunnen doen, dan is het net als op iedere andere baan, denk ik. Als je leuk vindt wat je ziet, dan kun je in ieder geval oriënteren. Dus daar is natuurlijk wel een goede locatie voor. Behalve legervoertuigen met wapenuitrusting moest vooral een afdaling met een tokkel nieuwsgierige recruten aantrekken. De toeschouwers bestonden vanmiddag vooral uit personeel van het UWV dat dankbaar gebruik maakte van de tokkelbaan. In principe is het een je krijgt een broekje aan, je wordt beveiligd en je gaat naar beneden toe. En kunnen wij dat zo een keer proberen dan? Jij gaat het zo meteen proberen, ja. Dat is deze. Okay. Een grote stap naar voren, armen gestrekt houden tijdens het afdalen en je benen naast elkaar houden. Okay. Ja, bij je. U heeft ze misschien al voorbij zien komen door Venlo. Er rijden sinds kort 2 gele tuk-tuks door de gemeente. Ze zijn geïmporteerd uit Bangkok en brengen hier onder meer mensen naar de Floriade. Ja, welkom bij Tuk-tuk Venlo. Ik nodig je uit voor een ritje in de binnenstad. Leuk. Komt u maar. Zijn we er allemaal klaar voor? Ja? Tuk-tuks, we kennen ze vooral uit Azië, maar nu rijden er 2 in Venlo rond. Hoe bent u op dat idee gekomen? Ja, puur voor de Floriade. Ik heb 30 jaar geleden op de Floriade gewerkt in Zoetermeer.
En ik heb gedacht, ja, ik moet hier in Venlo hebben niet zoiets. En ik dacht, ja, waarom niet een beetje wat pendeldienst maken, vind ik gezellig voor die mensen in de zomer. Bangkok, Oriental sitting, and the city don't know what the city is getting. The creme de la creme of the chess world in a show with everything but Yul Brynner. Dat is ongelooflijk, ongelooflijk. Iedereen die zwaait en die maakt foto's en iedereen wil eigenlijk een keertje erin. Want dat, ja, je moet je meemaken. Dat is gewoon, één keer is gewoon supergezellig. En uit eigen ervaring weet ik dat ze er in Azië flink mee scheuren. Ja, daar, hoe zit dat hier in Venlo? Ja, in Venlo doe je gewoon lekker rustig aan. Hè? Want het moet zo langzaam gaan zo mogelijk. Dat iedereen dat eigenlijk gewoon opmerkt. Want hoe hard kunnen ze? Ze kunnen 110. Maar dat is een beetje flapperig met 110 over de snelweg. Dus gewoon lekker 20, 30, gewoon door de binnenstad, lekker rustig overal naartoe daar. Ja, als je mij opbelt of tekst of via de website, dan kan we dan reserveren en we brengen je naar Floriade. We hebben een vast bedrag voor de Venlo en kleine ritjes voor naar de stad toe. En dan nog dit. Ter gelegenheid van het 50-jarig jubileum schenkt Dietzwei Brüder een kunstwerk aan de gemeente. Vandaag werd het ontwerp gepresenteerd. Op de rotonde Grotsierstraat, Deken van Oppensingel, komt binnenkort het volgende kunstwerk te staan. En onze poll op de website gaat over het kunstwerk. U kunt uw mening erover geven op www.omroepvenlo.nl. En dit was het Venlose nieuws voor vandaag. Hierna kunt u kijken naar Uit en Venlo Vernieuwd. Wij zijn er morgen weer vanaf 5:30. Een fijne avond.